Alraco. Voor ieder die van A tot Z ontzorgd wil worden bij het leveren en monteren van aluminium of kunststof ramen, deuren, schuifpuien en gevels. Voor zowel nieuwbouw als renovatie. Van deze hengsten gaan dit jaar de eerste veulens geboren worden. Bij een aantal hebben de eerste nakomelingen al het levenslicht gezien. Binnengekomen is Elger 536. Triple A, 9 jaar, gefokt bij A. Bauma in Nes. Bezit van de familie A. Gokkenbaas, Siegerswoude. Elger is een zoon van Nane 492 uit een sterk preferente prestatiemerrie van Orlof 315. Komt uit stam 30. Goedgekeurd in 2023. Ereklasse tuigen Z1 dressuur. Hengst had al fraaie prestaties in het tuig geleverd voordat hij als 6-jarige zijn goedkeuring verdiende. Tijdens het onderzoek viel de langgelijnde rastypisch imposante hengst met veel bang voorop met mooie scores onder het zadel. Waarbij zijn 8 voor stap en zijn 8,5 voor galop opvallende wapenfeiten van Elger zijn. Naast zijn goede, ruime stap en krachtige galopade is de hengst een attente, vriendelijke hengst met een goede instelling, veel werklust. En afgelopen jaar heeft hij zijn eerste veulens inderdaad laten zien. Staan ruim voldoende in het rastype. Met voldoende lange halzen die verticaal geplaatst zijn. Het beenwerk van goede kwaliteit. De stap met ruim voldoende lengte en veel kracht. Ook in draf hebben ze wel schoudervrijheid, kracht en souplesse. Elger 536 gestationeerd bij hengststation De Mersken in Siegerswoude. En aangekocht, dames en heren, door Vinco Sandro uit Mexico. Die new owners. Vinco Sandro, Mexico. Maar hij blijft nog 2 jaar in ieder geval hier in Nederland. Elger 536. Nou mensen, kijk nog een keer mee. Elger 536. Dames en heren, de kampioen van de hengstenkeuring 2024 en 2025. Hier is Jeppe 537. Triple A, 7 jaar, gefokt bij J. Loppers in Alteveer in bezit van de familie Volmer in Lunteren, zoon van Alwin 469. En een sterrendubbel A-merrie van Pier 448. En dan Minsen 384 komt uit stam 99. Ingeschreven in het najaar van 2023. Inmiddels al Z1 dressuur. Was de verrichtingstopper destijds van de lichting 23 en scoorde triple A voor alle 3 de onderdelen. Totaalscore varieerde van 89,5 zadel tot met 93,5 punt in het tuig. Jeppe deed het werk ook nog eens met veel plezier en gemak. En dat is in de dressuring te zien. Met Marijke Boele haalt hij veel succes ook tussen de warmbloeden. En dat gemak lijkt ook wel te gelden voor zijn presentaties op de hengstenkeuring. Ja, 2 maal werd hij glanzend algeheel kampioen. En ja, dan word je natuurlijk ook genomineerd voor paard van het jaar voor het 2e jaar op rij.
Het gaat Jeppe dus voor de wind, want ook zijn Vernons bewegen met hetzelfde gemak. Opwaarts met veel souplesse. Een achterbeen dat goed onder de massa wordt geplaatst. Hij was dan ook hofleverancier bij de Verde-kampioenen op de centrale keuring. Vandaag gaat hij met alle ogen op zich gericht, vast en zeker voor de hattrick. Kijkt u zelf maar. Beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel Lunteren. Tweevoudig kampioen Jeppe 5-3-7. Ladies and gentlemen, once again, er komt hij nog één keer, Jeppe 5-3-7. Zo mooi kan een Fries paard zijn. We gaan naar Niek 538 Triple A. 6 jaar. Gefokt en in bezit van de familie Tank in Vragender. Familie Tank had topdagen bij de tweede bezichtiging. Keer op keer stonden ze in de ring met de hengst die doorverwezen was naar de voorrijdagen. Niek is de zoon van Tide 501 uit de model Sport dubbele aanmerrie van Bartele 472. Dan ster van Volke 353 komt ook uit stam 50. Ingeschreven in het najaar van 2023, M1 Dressuur. En is een van de 2 eerste zonen van Tide die een dekbrevet hebben ontvangen. Komt dus uit die fokzekere stam 50 en heeft een modelsport dubbele aanmoeder van Bartele die Z1 Dressuur is. Niek, u ziet het, rastypisch, veel front, opwaarts gebouwd, in de omgang beleefd, intelligent, geniet van aandacht. In het werk plezierig, veel inzet, beetje jeugdig. Maar wist desalniettemin voor 2 onderdelen een triple A-score te halen. Tuigproef 83 punten. En een 8 voor front en achterbeen gebruik. Onder het zadel 82 punten en een 8 voor stap. Vernons wisten het overtuigen, staan goed in het rastype, hebben edele hoofden, voorzien van beenwerk met veel kwaliteit. Combineren dat met stap, met lengte, tact en kracht en een opwaartse draf met veel souplesse. Beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel Lunteren, Niek 538.
6 jaar. Niek 538 triple A. Hij liet zich al geweldig zien bij het hengstebal afgelopen donderdag. Dames en heren, presentatie van de algeheel reservekampioen van de hengstenkeuring 2 jaar geleden. Hier is Martinez 539 triple A. 6 jaar inmiddels, gefokt bij de familie Noorderboom Scholte uit Vegelinsoord. Eigenaar samen met Hendrik Eppinga. Martinez is ook een zoon van Tide 501. Komt uit een stermerrie van Sipke 450. Grootmoeder ster van Heinze 354. Vindt zijn oorsprong in stam 138. L2 dressuur. Klasse L Menne. Samen met Niek hoort ook Martinez bij de eerste zonen van Tide die goedgekeurd werden. We zien het hengst die het toonbeeld is van een allround Fries paard. Haalde van 81 tot en met 83 punten in zijn proeven. Waarbij hij voor verschillende onderdelen allemaal 7's of hoger scoorde. Hengst die beschikt over veel natuurlijke balans en een fijn lichaamsgebruik. Kan goed schakelen, actief in het achterbeen. Veel go, veel inzet. Rastypisch sterk gebouwd. Hengst met 3 correcte basisgangen en aanleg voor alle 3 disciplines. Sterke stap, toont veel balans en buiging in het achterbeen. Zijn eigenschappen die ook de Verlens lieten zien. Een stap met veel ruimte en opwaarts voldoende kracht in de draf. Beschikbaar bij Dexon Gaasterland. Martinez 539 triple A. Martinez 539. Presentatie van Murk 540 triple A. Murk, 6 jaar, gefokt bij Fleur van Kempen in de Rijkenvoort.
Fleur is nog eigenaresse samen met T. de Boer, Sint-Johannesga. Murk is een zoon van Teun, 505. En de kroon dubbel aanmerrie van Lodewijk, 431. En daarachter sterpreferent prestatie van Jasper, 366. Hengst komt uit stam 115. Wat zette Murk iedereen in vuur en vlam het afgelopen jaar. Lichtvoetig, vrolijk en met zichtbaar gemak werd hij kampioen in de kuur voor stamboekhengsten een jaar geleden hier op de hengstenkeuring. En hij kwalificeerde zich als eerste reserve bijna voor het WK jonge dressuurpaarden. Hij won de Friso Florian Bokaal in 24 en 25 en werd met zijn vaste Amazone Franca Loge eerste in de Pavo Cup in Harig. Stal de harten zelfs van de warmbloedliefhebbers. Want Olympisch Amazone Dinja van Lieren schitterde afgelopen donderdag met Murk hier op het hengstenbal. Logisch dat hij genomineerd is als paard van het jaar. Opvallend aan Murk is zijn edele hoofd. Hij is luxe, fijn gebouwd, heeft een jeugduitstraling, mensgericht, braaf op stal, sensibel. En doet graag zijn best en heeft veel inzet. Zijn Vernons lijken op hun vader, een resolute stap met veel tact, een krachtig draf, met opwaartse lichaamshouding en veel souplesse. Voor de fokkerij in te zetten via het team van de Kadiek in Sint-Johannesga, de hengst Murk 540. Blijven genieten, dames en heren, deze dag. Nogmaals het optreden van Murk 540. Wat een dag weer, mensen. En we zijn er nog lang niet. We gaan door met de volgende. Prestatie van Mano 541AA. Zes jaar, gefokt bij R.A. Faber, Sint-Nicolaasga, ook eigenaar samen met de Vries uit Hindelopen. Mano is een zoon van Vonger, 478, komt uit een sterpreferente merrie van Andries, 415. Grootmoederster van Brandes, 345, komt uit stam 22. 6 jaar, L2 dressuur, tuigen, limietklasse. Mano is de eerste goedgekeurde zoon van Vonger. Moeder is sterpreferente dochter van Andries. U ziet sterk gebouwde hengst met een sterke bovenlijn, brede sterke lendenen, beenwerk hard en droog. Vorig jaar behaalde in de IBOP zijn AA-score. Mano liet zich ook in het centraal onderzoek zien als een allround gebruikspaard met een vriendelijk en braaf karakter. Niet snel onder de indruk, veel go, toont veel inzet in het werk. 3 basisgangen, correct taktmatig met voldoende techniek, stapgoed, galop voldoende opwaarts, bij in alle gangen gedragen en de souplesse laat zien.
Verdens die afgelopen jaar op de keuring zijn verschenen laten ook een opwaartse draf met veel souplesse zien. Beschikbaar bij stal van Albert Lux in Diever, de hengst Manno 541. Zes jaar, Manno 541. Acht hengsten maar liefst in deze rubriek aangeboden door Al Raco. Binnenkomst van Menzo 542 Triple A, ook 6 jaar, gefokt bij stal Jede, eigenaar T. de Boer en H&M Robben. Ulbran 502 de vader, de moeder een model sportprestatie, preferente merrie van Challe 454. Daarachter een ster preferente merrie van Jasper 366. Voor Ulbran is Menzo de derde goedkeurde zoon. Daarbij komt Menzo uit stand 50 en is zijn moeder Juwiel van de Lutke Pijnjum. Model sportpreferent prestatie. Een moederlijn vol sport. Juwiel is Z2 dressuur, ZZ mennen en ze werd kampioen fokmerries voor de Chase. Halfzus van Menzo, Kristal Jede, werd reservekampioen in de Frisian Talent Cup. Hengst met veel talent. En ook hij krijgt de benen geweldig van de vloer. Dat hebben ook zijn eerste Verdens laten zien met opwaartse draf met veel souplesse. Hengst komt uit een goed nest. Afkomst verloochent zich niet. Haalde 3 maal AAA in zijn centraal onderzoek. En vorig jaar liet hij een verpletterend optreden zien in de lange lijnen tijdens de show van de hengstenkeuring. En donderdag deed hij met Kistenbrouwer mee aan het hengstenbal. Een van de hengsten van de stal van de Kadiek Sint-Johannesga, Menzo 542.
Hengstenkeuring blijft uitermate boeiend, dames en heren. Daar komt hij nog een keer. 6 jaar, Menzo 542 Triple A. Wat een feest, wat een keuring, wat een dag. Ook weer zo'n jonge voorbrenger die dat met geweldig veel inzet doet. We hebben er nog één. Ai, wat krijgt de jury het weer moeilijk, mensen. Wat een mooie collectie hengsten. Mans 543 dubbel A 6 jaar, gefokt door mevrouw Slagers Karnebek in Goor. In eigendom van Sandro in Mexico. Finca Sandro, Mexico. Eigenaren. Mans is de zoon van Turn 505 uit de merrie van Norbert 444. En dan Beert 411 komt uit stam 13 L1 dressuur. Tweede zoon van Turn uit zijn eerste jaargang. Deze Mans die ook nog eens sterk uit een fokkende Gonda-lijn komt. Oftewel Merrie stam 13. Zijn 14-jarige sterpreferente moeder heeft zich goed bewaard. En ook zijn grootmoeder opvallend fit en duurzaam. U ziet voor u staan een langgelijnde, opwaarts gebouwde hengst met een sterke bovenlijn. Zeer correct gebouwd, veel jeugd, vriendelijk, mensgericht. Ook nog eens heel nieuwsgierig. Ook in alle disciplines een hengst om fijn mee te werken. Veulens waren goed ontwikkeld, lang gelijnd. Liet op de keuringen zich goed zien dit jaar, afgelopen jaar. We staan goed in het rastype, hebben edele hoofden, het beenwerk straalt kwaliteit uit en de draf is voldoende opwaarts en krachtig. Gestationeerd bij stal de Mersken Siegerswoude, de hengst de Mans 543. Presentatie van Mans 543 in deze rubriek aangeboden door Al Raco.
Mexico, Mans 543. Mooi. We gaan ze binnenhalen, mensen. Genieten van de prachtige zwarte parels. Genieten van het hele mooie behang. Kijk ook eens naar die manen soms. Het ziet er zo geweldig mooi uit. Tot in detail perfect. We gaan richting de jury. Want die heeft een zware taak om de hengsten weer op tal te zetten. Te plaatsen op kwaliteitsvolgorde. Grote rubriek.
Nou, komt al een beetje structuur in. Ben er nog niet helemaal, zie ik. Hadden heel gedoe mensen om die hengst op tal te krijgen. Kijk ze dan nog op, heel mooi. Oh ja, die ene hengst die daar als tweede loopt, die moet nog een plaatsje op. Nou, zo lijkt het aardig. Jury, kijk nog een keer, hè. Prachtige rubriek, dames en heren, aangeboden door Alraco. Op kop geplaatst de Jeppe 537. En dan opstellen Mans 543. Opstellen Niek 538. En dan Elger 536. Murk 540. Menzo 542. Martinez 539. En Manno 541. Mirtje Egbertsen van Jong KVS, John Boot van het bestuur, dames en heren, aan de prijsuitreiking in de Alraco-rubriek. Het woord aan Sabine. Ja, dankjewel Bert. Je hield het even spannend. Hele mooie groep hengsten met een kopnummer in Jeppe 537. Een hele hoogbenige hengst. Een hengst met heel veel behang, heel mooie voorhand. Die goed stapt en ruim draaft met een heel mooi gebruik van het voorbeen. En als hij zijn ritme te pakken krijgt, dan toont hij nog even wat extra's. Jeppe 537. Ja, en Mans, wat is hij er mooi ingegroeid. Hij ziet er echt fantastisch uit. Hij heeft zich goed doorontwikkeld. Misschien dat zijn karakter nog een beetje in de weg zit, want hij mag iets meer losgelaten zijn in zijn beweging. Maar wel een hele nette presentatie van Mans 543. En dan Niek 538. Ook een hengst die zich heel mooi door heeft ontwikkeld. Een hele rastypische hengst die goed in verhouding staat. Hengst die droogbeenwerk heeft, die iets meer ruimte in zijn stap mag laten zien, maar in draf een heel snel achterbeen toont. Niek 538. Hij begon als eerste in deze groep, Elger 536. Een hengst met een hele fraaie voorhand. Hengst die mooi in het rechthoeksmodel staat, die opvallend goed stapte met veel tact en ruimte. In draf was hij ook ruim, zou hij iets meer in verbinding mogen draven. Elger 536. En het houdt niet op, we hebben ze ook al in het hengstenbal zien schijnen. En dat geldt ook voor Murk 540. Een hele jeugdige hengst die heel licht is qua massa. Beschikt over fijn beenwerk en hard beenwerk. Stapte takmatig en in draf voldoende krachtig achterbeen. Ja, je merkt dan onder het zadel in de aanleuning kan hij nog net iets meer ontwikkelen. Maar een hele nette presentatie van Murk 540.
Menzo 542. Een hengst die veel behang heeft, die veel rasuitstraling heeft daardoor. Die wat opwaartser gebouwd zou mogen zijn en misschien iets sterker in de aansluiting. Murk die stapte voldoende en draafde met opvallend veel souplesse met een heel mooi gebruik van het voorbeen. Menzo 542. En het houdt maar niet op met mooie hengsten. Martinez 539, een hengst die heel goed in het model staat. Die al veel behang heeft. Die in het hengstenbal echt een hele mooie prestatie liet zien als 6-jarige hengst. Met metten, hele sterke bovenlijn. Die voldoende ruim en takmatig stapte. In draf werd hij iets loperig, zou hij iets meer op het achtermeen mogen blijven. Maar een hele nette presentatie van Martinez 539. En tot slot, Manno 541. Manno die in een hele goede conditie voorgesteld wordt. Beschikt over een hele sterke lendenpartij. Droog beenwerk. Stapte heel goed, resoluut, met veel tact en vlijt. In draf zou hij iets meer gedragenheid mogen tonen. Manno 541. En voor de kampioenskeuring nodigen we graag uit Jeppe 537 en Mans 543. Dankjewel, Swing Zwaga. 2 hengsten weer bekend voor de kampioenskeuring. Jong hengsten, Jeppe 537, Mans 543. We gaan ze nog even laten dansen, nog even laten swingen. Met natuurlijk uw support, het geweldige publiek hier op de KFPS-keuring. Jeppe 537, Mans 543, Miek 538, Elger 536, Murk 540, Menzo 542, Martinez 539 en Manno 541.